Maar nou twijfelen heel veel werkgevers over die 50-plussers. Maar wat zou jij als advies willen geven aan die werkgevers? Ja, die twijfel die kan ik me voorstellen. In eerste instantie roept dat ook op, wat oudere mensen sneller ziek. Nou ja, het tegendeel is bij mij waar. Ik heb 150 mensen in dienst en er is er momenteel eentje ziek. Dan kunnen we niet veel noemen, dat is beneden de 1%. Ja, als je kijkt naar, ik heb ook jonge mensen in dienst, wat 50-plussers in dienst. Het verschil daarin, de jonge mensen zijn toch wat minder passioneel, heb ik het idee. Wat vaker wat onverschillig, wat vaker schoolziek, zoals we dat noemen. En ik zie bij die groep van de 50-plus gewoon wat minder. Die zijn gewoon vol overgave, vol passie, doen die hun werk. Met veel trots ook overigens. En dat spat het enthousiasme vaak vanaf en dat is eigenlijk heel erg leuk. Soms tegen de verwachting in, het voordeel wat je daarover hebt. En het tegendeel is waar. Dus ik zou willen zeggen, probeer het en dat gaat goed komen.